10.000 willekeurige Zeeuwen zijn uitgenodigd om mee te denken over de toekomst van de zorg in Zeeland. Als je dan bijvoorbeeld geen huisarts hebt, waar loop je dan tegenaan? Of misschien vind je het wel helemaal niet erg om geen huisarts te hebben. Maar als je dan hulp nodig hebt, hoe moet het dan georganiseerd zijn? En verder in deze Zeeland nu vandaag. Komende dagen rijden er nauwelijks bussen in Zeeland. En Zeeuwse lobbyist geeft zijn geheime prijs. Goedenavond. Hoe krijg je toch goede zorg als je geen huisarts hebt? En hoe moet er worden omgegaan met de toenemende vergrijzing? Het zijn zomaar 2 vragen die de Zeeuwse zorgsector hoopt te beantwoorden tijdens het eerste Zeeuwse burgerberaad. Een nieuwe manier om inwoners mee te laten denken met maatschappelijke problemen. En 10.000 mensen zijn daar via loting voor uitgenodigd. Gonnie Almekinders uit Capelle is een van de 10.000 Zeeuwen die een uitnodiging kreeg toegestuurd. Beste inwoner van Zeeland. Zij zijn als ingeloten burgers gevraagd voor het burgerberaad. Om als gewone inwoner mee te praten over de toekomst van de zorg. Nou, ik dacht, dat is wel wat voor mij. Ik ben een zorgzaam type, dus ja, ik wil graag wat betekenen voor de burgers in Zeeland. Van bejaarden, jong, oud, gehandicapten. Hier gaat het dan straks gebeuren? Ja, dat klopt. Hier vindt het burgerberaad Zorg Zeeland plaats. Nu is het nog een lege zaal waar gesport, gevolleybald wordt. Maar straks staan hier 75 tafels. En daar gaan inwoners van Zeeland met elkaar praten over wat zij belangrijk vinden in de zorg. In Brabant is 3 jaar geleden ook zo'n burgerberaad gehouden. Dat ging toen over de voedselvoorziening. Het leuke vind ik dat je met verschillende mensen aan tafel zit. Boerenburgers buitenlui. Vind ik ook heel knap dat ze dat voor elkaar hebben gekregen. Vanuit ieder zijn eigen perspectief zijn we met elkaar in gesprek gegaan en hebben elkaars dilemma's gedeeld. Om te bedenken hoe moeten wij nou dadelijk met ons voedsel omgaan, mocht het niet meer gaan. De grote vraag die hier straks op tafel ligt is: welke oplossingen zijn er te bedenken voor de enorme problemen in de zorg? Want er komen veel oudere patiënten bij en er is steeds minder personeel. Het is heel weinig, want ik heb zelf nog een brief gekregen van verschillende instanties dat ze te weinig personeel hebben. En dat wij eigenlijk als familieleden nog meer een steentje bij moeten dragen. Ja. Dus dat is wel zo. Het is triest. Het is helaas zo. Laat horen hoe je denkt over de zorg. Wat kan er beter volgens jou? Waarom de hulp inroepen van de inwoners, denk eens mee? Waarom een burgerberaad? Ja, nou dat komt omdat het dus zo'n complex probleem is. Het is dat probleem tussen vraag en aanbod lossen we niet zomaar op. En ik ben ervan overtuigd dat inwoners daar echt ontzettend goede ideeën voor hebben. Andere ideeën dan dat bestuurders van zorgorganisaties hebben bijvoorbeeld? Ja, want het zijn de inwoners die dagdagelijks ervaren wat die problemen in de zorg voor hen betekenen. Als je dan bijvoorbeeld geen huisarts hebt, waar loop je dan tegenaan? Of misschien vind je het wel helemaal niet erg om geen huisarts te hebben. Maar als je dan hulp nodig hebt, hoe moet het dan georganiseerd zijn? Wat heb jij als inwoner nou nodig? Gonnie Almekinders weet al wel wat zij zou willen inbrengen. Meer personeel. Want dat is toch wel heel erg treurig als je bijvoorbeeld om je broer komt en dat ze eventueel een ander meegeven omdat ze niet weten dat hij het is. Dat heb ik al 2 keer meegemaakt, omdat er dus steeds invalkrachten zijn en die dan niet weten wie die persoon is. En ja, belangrijk vind ik dat. 300 mensen worden geselecteerd om plaats te nemen aan de tafels van het burgerberaad. Op 11 februari komen zij voor het eerst bij elkaar in Heinkensand. Morgen en overmorgen rijden er niet of nauwelijks bussen. De buschauffeurs leggen de komende 2 dagen het werk neer. Aanleiding is een mislukt CAO-overleg tussen de vakbonden en de werkgevers. Beide partijen konden het niet eens worden over een hoger loon en betere arbeidsomstandigheden. Het loopt al een tijdje niet lekker tussen de werkgevers en de bonden. Eind vorig jaar werd er ook al gestaakt, maar toen reden er nog wel een aantal bussen. Of dat dit keer ook zo zal zijn, is niet duidelijk. Alleen de leden van vakbond FNV leggen het werk neer, die van vakbond CNV vooralsnog niet. Een woning in Burghaamstede is vannacht uitgebrand. Het vuur werd door buurtbewoners opgemerkt en die sloegen ook alarm. Bij de brand is niemand gewond geraakt. De politie gaat ervan uit dat de brand is aangestoken en doet onderzoek. Vorig jaar mei werd de bewoner van het huis voor haar woning overgoten met een bijtende vloeistof. Of dit incident en de brand iets met elkaar te maken hebben is nog niet duidelijk.
Meldkamerpolitie, wat is de locatie van uw noodgeval? De politie heeft moeite om de roosters op de 112-meldkamer rond te krijgen en is daarom op zoek naar 20 nieuwe medewerkers bovenop de huidige 70 centralisten. Wij hebben te maken met een personeelstekort. Het werk op de meldkamer is dermate belangrijk. Wij kunnen niet stoppen, wij kunnen niet sluiten, wij moeten doorgaan. Gemiddeld werken hier 8 tot 9 mensen per dienst. En we hebben nu moeite om die diensten gevuld te krijgen. Om te voorkomen dat we echt in de problemen komen, hebben we ervoor gekozen om een stevige vacaturecampagne te openen. Waarin wij 20 nieuwe collega's zoeken die bij ons komen werken. Een centralist moet wel uit een bepaald type hout zijn gesneden, want soms kan een melding best heftig zijn. Ik denk dat je rustig moet blijven, stressbestendig moet zijn en goed vragen kunnen stellen, goed kunnen luisteren naar wat mensen tegen je zeggen. We komen eraan, mevrouw, probeer rustig te blijven. Oké, sterkte. Duikers zijn gestart met de berging van de deels gezonken woonboot in het centrum van Middelburg. Gesprongen ramen onder water worden gedicht, waarna het water uit de woonboot wordt gepompt. De woonboot zonk bijna 2 weken geleden door een kapotte waterleiding. Waarschijnlijk komt de Ark vanavond of morgen weer boven water en dan pas kan worden bekeken hoe groot de schade is. Nee, dan moet je niet meer staan zwaaien, want daar heb ik last van. Het is nog even wennen, maar ze zijn er wel blij mee. Het Swingcollege in Oostburg en het Lodewijk College in Terneuzen, hier te zien, hebben vandaag beide een nieuw technologielokaal in gebruik genomen. Vol met technische snufjes, zoals VR-brillen, robots, drones en 3D-printers. Het zijn de dingen die ze straks in de maatschappij tegen gaan komen. Onze maatschappij gaat verschrikkelijk snel. En dit soort dingen zijn ontwikkelingen die gewoon enorm hard gaan. De lokalen zijn dan ook niet alleen voor technologielessen bedoeld. Stel bij de docent Engels, dan zou je bijvoorbeeld een wandeling kunnen maken door Londen. En daar zitten een aantal opdrachten aan. Je zou wat dingen kunnen bekijken, een routebeschrijving laten uitwerken. Ja, en het is de bedoeling dat het Reinhard College in Hulst op termijn ook zo'n lokaal gaat krijgen. Zeeland op de kaart zetten in Brussel. Dat was 9 jaar lang de baan van Milos Labovic. De Utrechter van Servische afkomst heeft, nu zijn Zeeuwse werk erop zit, zijn geheimen in een boek prijsgegeven. En die openheid is gretig in ontvangst genomen door iedereen die min of meer met de Europese Unie te maken heeft. Lobbyist van Zeeland. Zo heet het boek dat tijdens de nieuwjaarsreceptie van het Holland House in Brussel werd gepresenteerd. De schrijver, Milos Labovic, lobbyde bijna 9 jaar bij de Europese Unie voor de belangen van onze provincie. Hoe belangrijk is zijn lobbywerk eigenlijk geweest? Daar zit ook wel de spanning in van het schrijven van zo'n boek. Van hoeveel kan je opschrijven en hoeveel kan je ook aan jezelf toedichten. Dus soms was mijn rol heel groot, soms heel klein. Maar het was inderdaad wel heel spannend om dat allemaal op te schrijven. Zo'n boek van een lobbyist, wat heb je eraan? Nou, heel veel, want we horen natuurlijk steeds dat hier is waar de wetgeving beïnvloed wordt. Dat weten wij ook. Dus dan, om er dan vanuit het perspectief van iemand die lobbyt zelf te zien wat de trucjes zijn, dat is als journalist natuurlijk alleen maar heel handig om daar inzicht in te krijgen. Zalco, uienteelt, vlasbouw. Milos Labovic lobbyde in Brussel voor veel Zeeuwse dossiers. Dat lukte soms goed en soms helemaal niet. Zoals in het geval van Termfos. Ondanks de aanhoudende Zeeuwse lobby had Brussel geen cent over voor de enige fosforproducent in Europa. Die zaak heeft Labovic toen inzien dat het anders moet bij de EU. Op dit moment is het te veel een spel van insiders en te veel een soort een netwerkende regering. Ik bedoel... Dat is eigenlijk wel grappig dat jij dat zegt, want je bent natuurlijk bij uitstek onderdeel geweest van dat netwerk. Absoluut. En ik moet je eerlijk zeggen, dit is zeg maar Milos de democraat die spreekt. Want de Milos de lobbyist die heeft er alle baat bij. Lobbyen in Brussel staat op het moment in een kwaad daglicht door Qatargate. Europese politici zouden smeergeld hebben aangenomen van Qatar in ruil voor invloed. Toch blijft lobbyen, of beter gezegd belangenbehartiging, nodig bij de EU. Ook voor Zeeland. Zeeland heeft hier veel te halen in België. Als het gaat om visserij, over milieu, denk aan de PFAS-problematiek. Maar denk ook aan de energietransitie, waterstof. Dat zijn allemaal dingen die voor de Zeeuwen hartstikke belangrijk zijn. En dan moet je vaak hier je best doen om thuis je belangen te kunnen veiligstellen. Het is ook heel ironisch om een boek te schrijven wat ook een beetje een ode aan het lobbyvak is. Midden in Qatargate. Tegelijkertijd hoop ik ook wel dat mensen er een beetje enthousiast over raken. Hè? Dat misschien jonge mensen er ook echt voor uitkomen. Goh, ik wil lobbyist worden. Dus ja, het is dubbel. Maar dat doel zit er wel in. Het is ook wel een ode aan het vak.
De eerste ijsmeesters zijn al aan het werk gezet, zoals hier. Het startte vandaag dus koud, maar goed, door even het krabben van je autoruiten was dat ook weer opgelost. De rest van de dag verliep zonnig. Vanavond nog kans op natte sneeuw of hagel met gladheid als gevolg. Morgen soms nog winterse buien, maar ook zon bij maximaal 6 graden. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Nog een hele fijne avond.